Al 10 jaar wordt het Asteria nieuwjaarsdarttoernooi georganiseerd. En na 2 jaar van afwezigheid konden de amateurdarters het dit weekend weer opnemen tegen grote namen als Kim Huybrechts en Koos Tompé. Het is heel klein begonnen door organisator Marco Slijpen en dat is heel groot geworden. Totdat vandaag gewoon 250 deelnemers er zijn. Gisteren ook over de 250 heen. Ja, het is een prachtig aantal. En het is een mooie mix van zowel amateurdarters als profdarters die hier aan meedoen. Ja, ik ken allereerst John Sterk heel goed, organisator van dit toernooi. En ook gewoon, het is een hele mooie, fijne locatie. Hè. Het is een aantal jaar dat ik hier kom. Hotelgelegenheid, bij de speelgelegenheid, ideale combinatie. En een leuke sfeer hier, hè. Een hele losse, gelaten sfeer. Dus het is eens wat anders dan die proftoernooien waar het moet. Hier is het gewoon gezellig met de mensen die we kennen, biertje drinken, pijltje gooien. Meer moeten mensen niet hebben. Koos Tompé, volgens mij heb jij geen editie overgeslagen tot nu toe. Ja, 2 edities, maar die gingen niet door vanwege corona. Maar voor het overige ben ik er eigenlijk altijd bij geweest. Ja, dat klopt. Ja, maar hoe komt dat dan? Waarom ben jij zo gewild hier? Ja, dat weet ik ook niet. Maar ja, de Limburgse gastvrijheid, hè, ja, die nodigt mij altijd uit. En ik word enorm in de watten gelegd hier. Altijd naar mijn zin. En ze zeggen, joh, we willen je erbij hebben. Ja, en voor een feestje ben ik altijd in. Op de een of andere manier schijn ik iets te brengen. Wat ze leuk vinden en waardoor mensen erop afkomen. Ja, oké, prima. Ook stond zaterdag het dames-singletoernooi op het programma waar Adriana van Weigerden aan deelnam. Nou, hier doen veel Belgen mee, ook wel Duitsers mee. En ik ben sinds afgelopen jaar begonnen met WDF-toernooien en de Women's Series. Alleen kost best wel veel geld, dus ja, dan moet je kijken wat je wel niet kan. Dus dan mag je tegen Fallon Sherk, Bo Greaves, Dieter Hedman. En ja, dat is gewoon echt heel leuk. En er zit natuurlijk een kostenplaatje aan, hè? Dat kun je natuurlijk niet zelf financieren, denk ik. En nee, daar heb je sponsoren nodig. En voor de dames is dat dus gewoon echt heel moeilijk. Want het blijft toch een beetje de mannenwereld die ze willen sponsoren. En ik heb ook geen sponsor, dus ik moet het allemaal van dit toernooitjes mijn winst opzij leggen. Om dus naar vooral Engeland te gaan. Kost gewoon €3.500. 6 keer. En ja, dat is nog niet eens je eten. Dan sta je hier voor een camera, misschien is het wat? Nou, als iemand mij zou willen sponsoren, graag laten weten. Zoek me op Facebook en neem contact met me op. Graag. Het evenement startte vrijdag al met een koppeltoernooi. En er zijn eigenlijk al meteen een paar hele speciale dingen in gebeurd. We hebben een dame, Adriana van Weigerden Vermaat heet zij. En zij is gisteren de eerste vrouw geworden die op onze toernooi een 170 finish heeft gegooid. Dus dat was heel mooi mee te maken. En op het podium is gisteren een 9-darter gemist. Dus we hadden bijna historie geschreven. 9-darter is de allersnelste lek die je in darten kunt gooien. En Daniel Gijsdorp uit Rotterdam en Luc Peters die misten net dit ultieme moment. Dus het is nu al een hele geslaagde editie met gisteren hele mooie winnaars ook gekregen. En hoe gaat het nou vandaag? Ja, momenteel nog goed. 2 poolwedstrijdjes gewonnen. Voorlopig nog geen legje verloren, maar de dag is nog heel lang. Hopelijk blijft het zo, maar we zien wel. Nou, gisteren ging best aardig. Kwartfinale verloren, maar er waren betere spelers gewoon. Dus dat heb ik er ook geen moeite mee. En vandaag, ik heb net 1 wedstrijd gespeeld, 3-0 gewonnen. Dus de vooruitzichten zijn goed. Gisteren heb ik met Marjolein de koppeltoernooi gewonnen. Dus, en vandaag heb ik mijn eerste wedstrijd in de pool gegooid. Die heb ik ook gewonnen. Van Weigerden wist de finale met 5-2 te winnen. Bij de heren strandde Huybrechts in de halve finale en wist Tompé tot de kwartfinale te komen. Maar volgend jaar is er natuurlijk een kans om revanche te nemen. Het is absoluut de bedoeling om ieder jaar weer het Asteria nieuwjaarsdarttoernooi terug te laten komen. Het is voor veel darters of veel deelnemers ook echt een agendapuntje geworden wat ze standaard vastzetten. Van ieder jaar het eerste weekend van januari, dan moeten we naar Venray toe. Want daar is het dan te doen.